Ik vind het mooi van muziek en van doen is, het heeft zijn eigen taal. Dus iedereen zit zijn eigen dingen. Sommigen zeggen starke bewegingen en hoor zitten weer wat oors. Ik zeg gewoon de meest wrakseling. Ik zeg er gewoon van alles in. Dat vind ik gewoon, dus je fantasie gaat helemaal op hol. En eigenlijk vertel je toch een verhaal. En die onderlaag die krijg je dan mooi. Dat willen we bereiken. En daar werken we het voor, zeg maar, om dat te bereiken. En ik denk ik hoop dat dat slaagt, ja. Ik ben net langer de enigste vogel in dit verhaal. Van Doornses uit Greenswij krijg ik stiepen om in wrakseling zin te litten om Jim Meesken. Acteurs zullen mij scherpe woorden uit de snavel komen litten over de trosketten bij die Jim Loonbouw gingen is. Ik ben een skries, een mandje. Neemt naar het Spaanse dorp Amalia, dat ik een stuurder kreeg had om volgen te worden op mijn lange reis naar Friesland. Mijn nammenjouwers binnen Sietse en de bioloog Teunus Piersma. Ze hebben nooit om mij. Al 2 jaar lang ben ik er net in slagen om jongeren te brengen. Wij skriezen hebben dreig. Er is te min fretten voor u in de Frieske grijden. De boeien is hut en er binnen net genoeg bloemen en insecten. In Conference of the Birds wordt roepen om verroring. De Conference of the Birds gaat over vogels die het ziekje om een lieder. Maar dan in de gaten krijgen dat ze feitelijk zelfs die lieder binnen. Ziet ze wel dat Jimme, mensen, ook ontdekken dat je zelfs een lieder wezen kennen. Een lieder van de verroring van jemzelfs. Jem loonbouw, jem eentonige loonskip, jem wiezen van Libyen dat draait om productie en maximale winst. Het is net voor niks dat die vogel aanneemt. Het is net voor niks dat de hele ecologie van het land aan de kloten is. Er is gewoon geen fret meer voor roofvogels. Dus ja, wat fretten ze op? Hetgene wat er is. Daar ben ik eruit volgens. Er is voor de rest niks meer. Het raaketje dus hoor. Dus ik zeg, god, wat dit gewoon gebeuren. En ik snap die boeren niet, jongen. Dat zit er gewoon helemaal vast. En die natuurbeschermers en iedereen die zit in zo'n collectieve onmacht van dat we het net meer weten. En hoe moet je verder dus dan? Dat is net een land hoe dat werkt. We vielen de pinnen net. Het werd eigenlijk vies te goed. We hebben ook nog eten, we kennen toch autorijden, we kennen toch op vakantie, we kennen eigenlijk alles doen. We zitten nog net in een crisis. Dus op korte termijn is er niks aan de hand. Niks. Op lange termijn gaat de bodem naar de bliksem. Wordt het heel stil. En dan is de vraag van ja, vinden we dat erg? Ja of nee? Dus doen we er wat aan of net? En dan merk ik gewoon dat dan kunnen we naar de politiek wijzen blowen. Die zal nooit de eerste stap zetten. Never. Dat is in grens bij de gaswinning. Hoe lang ze daar al op het doorsteen te bonken om iets in gang te zetten. En dat zal hier niks aan wijzen. We zijn ook heel lang na de Tweede Wereldoorlog hebben wij geïnvesteerd in zoveel mogelijk voedsel produceren. En dat hebben we fantastisch dingen, dat is super knap. En nu ben we op een punt van bliksem. Het is wat weer. We steken miljoenen in grijpvogels, in vogels en in de natuur, maar er bloot niks over. Er doet toch iets verkeerd. Uit de loftwei liep het theater van de Conference of the Birds op een altaar. Zal het aanstaan dus kerkhof wezen of krijgt het plak dat we op naar binnen worden? Als vogel begin ik zuiver al dramatisch te worden. Het is prachtig dit. Ik vind het heel mooi. Goh.
Heb je er vertrouwen in? Ja. Het is wel een lape tekst in het begin, maar het is wel... Meestal kan dat pakken en daarna dan de laatste 45, 50 minuten. Nou, die donsjes zijn te gek, echt. Vind je echt die donsjes, daar heb ik echt respect voor. Vind ik echt te gek. Ah, dit is mooi, hé. Po, dat lacht met dat lachtenschijn, joh. Is dat prachtig? Goh. Ja, dat is mooi, hè. Mooi, het is machtig om... Het is super spannend. Steek je nek wel uit, maar... Het is echt een hele mooie plek geworden. We hebben echt een heel groot nest gebouwd. Voor onszelf, maar ook voor het publiek. Ja. We zijn super blij en super trots met hoe het geworden is. Dit is voor Sietse. Ja. Het beweegt. Een soort troon, een vogelnest als een troon. Ja, en ook gewoon zijn huisje, denk ik. Ja. Het is boven, eigenlijk heeft hij een mooiste zicht. Ja. Van hier is het echt nog mooier. We hadden het publiek hier moeten zetten. Ja. Het was best wel grappig. Ik vond vogels mooi, maar ik was geen vogelaar of zo. Nee. Dus ik kende wel het biodiversiteit thematiek, maar niet specifiek over de vogels. En toen vond ik het echt een heel mooie beeld om het aan andere mensen te kunnen uitleggen hoe wij met onze eigen wereld, onze toekomst omgaan. De vogels zijn een hele simpele metafoor. Je snapt het gewoon. Als we niet meer kunnen komen, dan betekent dat iets heel fout aan de hand is. Ja. En het is zo'n symbool voor vliegen en voor vrijheid en schoonheid. En weet je, als danser proberen wij ook elke dag te vliegen. We vechten met de zwaartekracht, precies. Ja, elke dag. Het is ook een theatervoorstelling. Het is net alleen nog muziek, hè. Het is een theatervoorstelling voor jouw acteurs. Falk Richter, dat is een bekende Duitse tekstschrijver. Die heeft gebaseerd op de conference het verhaal heeft hij een tekst maken. Ik zie mezelf als nar, dus ik griep heel dit in. Ik met percussie, met drums, dus toch. Ik ken heel erg. Als er iets heel moois gebeurt en ik Ze komen niet meer omdat er geen insecten meer zijn. Oh nee, die sterven allemaal vanwege de pesticiden die gespoten worden om het gras sneller en hoger te laten groeien, zodat er vaker gemaaid kan worden. Wat ertoe leidt dat het broedsel van de vogels die nog niet uitgestorven zijn, dat die door die maaimachines vermalen wordt. Omdat we nu in plaats van 2 keer per jaar 8 keer per jaar het gras maaien. Ja, omdat het zo snel groeit. Dankzij de pesticiden. Waaraan de insecten sterven. En de bijen. Omdat het gras nodig is voor de koeien. Zodat die vaker gemolken kunnen worden voor melkpoeder. Dat van hieruit naar China wordt verscheept. Omdat er in China een grote reclamecampagne wordt gevoerd. Hollandse melk maakt Chinese kinderen sterk. Ho, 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 zeggen de boeren. Ho, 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 wij willen heus wel anders boeren. Zeggen de boeren. Ja, natuurlijk willen wij rekening houden met de natuur. Daarin willen wij niet investeren. Zeggen de mannen in Suit Supply pakken. Wij sturen liever aan op groei, meer productie. We kunnen niet bewegen, zeggen de boeren. Nee, daarvoor zijn onze schulden te hoog en daarvoor wil de supermarkt te goedkope melk. Wacht heel even hoor. Gaat de prijs van een pak melk nou omhoog? Zegt de consument.
Ik wil heus wel minder melken. Ik wil ook wel minder koeien. Soms wil ik er helemaal mee stoppen. Maar wie helemaal uit het systeem is gestapt, die komt er niet meer in. Wie niet groeit, verliest. We hebben meer groei nodig. Zeggen de mannen in Food Supply pakken. Zodat we meer geld kunnen verdienen. Dat we dan buiten de Belastingdienst om via... Nou ja, doet het quote maar al. Heb ik zelf weer gepraat van een soort kruispunt. Je bent 44, je bent je al wel je carrière, zeg maar. Ja. En ja, wat word je dan? Word je de andere boeren achterna van groter met je productie? Of ga je nou echt dingen van die je echt leuk vinden, waar je plezier aan beleven? En, nou ja, dat is voor mij dit uiteindelijk, want ik hier een grote stal op betekening en nou ja, ik denk moet ik een soort opbrengst van het loon hebben. Ja. Ik zit er helemaal van, ik denk elke jongen pijn en kop, dan breng je het loon in die voels allemaal mee. En ik denk, hoor op, dan zoek mezelf een soort Judas of zo. Ja. Nou, dat Zoekt ze zelf verlogen niet. ja, en ik maar van Bergen kon op mijn plezier de kuil melken gaan. Ja, En precies. had ik denk van, oh, waar ben je nou eigenlijk mee bezig? En, Dat moest u uitbreiden. Dat wie het plan. nou, ja, je moet de keuzes, je moet jezelf een spiegel van horen van wat wil je en hoe ga je de tweede helft van je carrière, wat ga je dan doen? Ja, tuurlijk. En ja, je ziet om je heen en iedereen die dood krijgt op weer een andere manier. En dan moet je hem zelf ook eens in de laat houden van hoe pakt dat bij mij dan uit? Zeker. Ja. Ik weet een kleren, we op een boerenvergadering in Trail is toen Sjoerd gehaald, maar die werd toen commissaris. Dan zei wij gaan de wereld voelen. Nou, ik ben er nooit zo beroerd thuiskomen van het vergaderen. Ja. Nou ja, toen had iedereen zijn keuze maken en ik ben krijg de andere kant uitslaan en ik hier er helemaal niks mee. Ik denk, wat gebeurt je? Ja. Niet helemaal fout. Ja. Nou ja, dat is van mij persoonlijk is een geweldige set geweest, maar ik hier die staat vol heel oude gebied om. No? Ja, natuurlijk. Gewoon sterker. En gewoon in weerzin van wat er al gebeurt, dan ben ik zo nou, het misschien werk nou extra motiveert om die staat te nemen. Precies, ja. Zo stil hier. Je hoort toch niks? Hm? Leeft hier niets meer? Hier is het dal van de stilte. Hier beweegt niets meer. Kijk, die vogel. Huh? Daar hoog in de lucht. Ze komen niet meer omdat er geen insecten meer zijn. Oh nee, die sterven allemaal vanwege de pesticiden die gespoten worden om het gras sneller en hoger te laten groeien, zodat er vaker gemaaid kan worden. Wat ertoe leidt dat het broedsel van de vogels die nog niet uitgestorven zijn, dat die door die maaimachines vermalen wordt. Omdat we nu in plaats van 2 keer per jaar 8 keer per jaar het gras maaien. Ja, omdat het zo snel groeit. Dankzij de pesticiden. Waaraan de insecten sterven. En de bijen. Omdat het gras nodig is voor de koeien. Zodat die vaker gemolken kunnen worden voor melkpoeder. Dat van hieruit naar China wordt verscheept. Omdat er in China een grote reclamecampagne wordt gevoerd. Hollandse melk maakt Chinese kinderen sterk. Gif wordt op de akkers gekiept. We kiepen gif op het land. En alles sterft. Alleen het gras groeit. Groeit en groeit. Groeit en groeit en groeit en groeit. De omvang van de export stijgt. Groei maakt onze economie sterk. En onze vogels zwak. We verhongeren. De vogels willen een conferentie bijeenroepen. Oh, nee. Jawel. Nee. De vogels willen dat de mensen een conferentie bijeenroepen. Oh, prima, jij je zin. We moeten samen met de mensheid een lange weg afleggen. Kom allemaal mee. We beginnen aan een lange reis. Ja, ja, ja. Zeiden de mensen. Ja, ja, ja. We willen vanaf nu alles anders doen. Alles. Ja, ja, ja. Alles wordt nu anders. We beginnen met z'n allen aan een reis. Ja, ik was graag meegekomen hoor, maar ik heb nog veel te veel te doen vandaag. Dus Ja, ik heb een aantal afspraken staan. Ik kan me niet verzetten. Wat jammer. Ja, ik doe een afspraak met mijn yoga-leraar. Ik vind geen babysitter. Niet afzeggen hoor. Ik wil gewoon heel even een dagje voor mezelf. Ik was graag dagen in de week wel genoeg. Maar de tocht is me te moeizaam en te ver. Oh, ik voel me te oud. Nu nog de wereld redden op mijn leeftijd. De wereld redden? Dat is zo 70's, hippies, sorry hoor, maar nee.
verloren paradijs. Ze horen ons niet. Nee. Ja, hun wereld is zo luid. Niemand luistert meer naar ons gezang. Nee hoor. Ze moeten allemaal een hele lange, moeilijke weg naar zichzelf afleggen. En hun ego en hun hebzucht achter zich laten. En een nieuwe taal vinden. Groei mag in die taal niet meer voorkomen. Hoe kan je het groei noemen als alle vogels sterven? Silent Spring. Huh? Wat ben ik bereid op te geven? Wat geef ik? Wat heb ik lief? Improviseren is mijn core business en de melodieën of de muziek van Sietse, die is heel, ja, het is heel langgerekt, het is heel sferisch, het verschaft heel veel ruimte en ja, het is eigenlijk je eigen melodieën maken, je eigen sferen creëren op deze muziek en ja, ik voel me daar wel helemaal bij thuis bij de muziek. Ja. Ja, de neergang van de natuur is gewoon echt een wezenlijk ding. Wat wij als mensen toch wel erg stom aanpakken allemaal. Het is ja, de wereld wordt beheerst door systemen en door geld. En alles is met elkaar verweven. Ik denk ook niet dat het op een of andere manier gewoon terug te draaien is, maar wel dat we onszelf aan het vernietigen zijn. En doordat je zo'n punt maakt, je hoopt dan altijd maar weer dat je een soort bewustzijn een klein beetje kunt voeden. Want er zijn natuurlijk wel bewegingen op de aarde die een teleurgang bespoedigen. Maar er zijn ook net zoveel bewegingen volgens mij die gewoon van onderaf gewoon dingen proberen te doen die goed zijn voor mens en natuur en de aarde, ons voortbestaan. Dus ik ben wel heel erg vereerd dat ik hierbij mag zijn. Buiten het feit dat ik Sietse een geweldige vent vind en een prachtige muzikus om mee samen te werken. Dus muziek die ik hier mag maken die me erg ligt. Ja, wat kun je verder doen? Dit is onze boodschap om gewoon iets moois in de wereld neer te zetten en daar iets aan te verbinden. Ik heb heel hard geprobeerd om die twee werelden bij elkaar te brengen. De thematiek, waar je echt scherpe woorden voor nodig hebt om goed uit te leggen en op een
scherpe manier met mensen delen. Maar volgens mij is er zoveel gezegd over het thema. En toen dacht ik, ja, dan moet ik een andere invalshoek vinden. Die veel emotioneler is. En ik hoop dat het inspireert en ik hoop dat het scheurt. Het schuurt. Ja, ik denk dat het ook heel veel mensen pijn doet en andere mensen boos maakt. En het is wel een interessante context om in te gaan communiceren. Ik zou ze willen inspireren om verantwoordelijkheid te nemen en te begrijpen dat het niet aan de regering ligt of aan iemand anders. Dat is aan ons om de verandering te initiëren. Als wij van onze kinderen houden, zo simpel is dat, dan denk ik dat het anders moet. En in plaats van wachten totdat iemand anders het voor ons gaat doen, ik denk dat het de tijd is om het zelf te doen. Ik denk dat we nu in het begin staan van een kantelmoment. Dat je merkt dat er op allerhande vlakken dingen gebeuren. Maar je moet je wel realiseren dat we nog steeds op het begin staan. Het gaat door generaties, dit verhaal. Laatst Nick, hè, dat wie ik zo mooi, dat er een congres van boeren, LTO Noord in de Lawaai, in Drachten. En dat zie ik in de kranten staan, er wie een verslag van in de kranten. En er wie een man van de Rabobank en die zei ik. Je moet en die zei in de boeren, je moet je bodem uit de sodemieter herstellen. Want anders komt het op lange termijn net goed. En toen dacht ik, oké, dat ben van die puntjes, dat is voor het eerst dat iemand dat gewoon niet openbaar zei. Het hal van de leeuw, bij wijze van spreken bijna. En toen dacht ik, ja, als dat gebeurt, nog steeds een realisatie bestaat op het begin. Want voordat je dat hele systeem om hebt, want we zitten IFS is een systeem. Ja, dan word ik wel blij dat ik dit dan mooi zie en dat ik denk van ja, ik heb het gewoon hier ik hoor. Ik denk dat jou het meer lucht. Want je veroordeling giet net. Zo. Dat doen we misschien al. Bewustwording van waar je leeft, hoe je dingen doorgaat, wat je eet. Zo.
Stilte. Til de sluiers op. Beweeg. Wie spreekt nu het eerste woord? Dat is mooi van kunst. Je hoopt natuurlijk meestal te inspireren om dingen los te doen. En meestal kunnen wel inzichten aan of dat ze iets meenemen. Hoe is van god, ik zeg het nou oorzaak. Het inspireert me. Dat denk ik nou wel hoe nooit. Als nou dit mensen iets mooi aan kist van hey, ik denk daar is hoe, ik denk daar is hoe. Hij in tegels natuurlijk. Ik heb die weide wilde, of ik heb dit, of wees bewust van als het is. Dus je blowen dat verhaal vertellen. Ik vertel dit verhaal aan Jong en hier. Ik ben die transitie net met mijn meisje. Ik ben heel 40, dus in transitie dat duurt misschien 40, 50 jaar. Dus dat maakt zich met mij. Maar ik wil er wel aan bouwen. Om te zeggen van waar gaat het dan heen.